de Business Opportunity Boss een mobiele barbershop. Minecraft Earth sluit eind juni. En bestuursopzichters krijgen training. Goedenavond en welkom bij het 10 minuten jeugdjournaal. De Business Opportunity Boss is een barbershop en vergaderruimte in 1 op wielen. Het initiatief komt van 3 Surinaamse jonge ondernemers die mogelijkheden zagen in een oude bus van Suriname Airways. Nu is er nieuw leven ingeblazen. De Business Opportunity Boss, kort gezegd de Bob, is duidelijk te herkennen over straat. Het ziet er zowel van buiten als binnen bijzonder uit. Vooraan in de bus heb je een ruimte die dient als barbershop en achter is de vergaderruimte of de lounge zoals die op de bus wordt genoemd. De bus kan primair afgehuurd worden voor zakelijke doeleinden. Dus dat betekent meer voor meetings, voor vergadersessies, brainstormsessies. We gaan niet knippen terwijl we rijden, want je snapt dat het al heel gevaarlijk kan worden met een schaar of met een tondeuze zo tegen je hoofd. Maar we kunnen wel rijden en iets bespreken in de bus, zeg maar. De bus is 8 maanden geleden aangeschaft en is een samenwerking van 3 Surinaamse jonge ondernemers. Moreno en Rinaldo Jackson en Erwin Daans. Erwin Daans is een hele goede vriend van mij. Hij reed een dagje langs ergens op highway en hij zag de bus. Hij heeft me toen direct gebeld en gezegd van hey, we kunnen iets doen met deze bus, omdat de bus nog reed. En we zijn toen gaan brainstormen en gaan kijken op internet van wat kunnen we doen met zo'n bus. En we zijn allemaal heren en we hebben gezegd hey, we hebben ook we moeten allemaal naar de barber en van daaruit zijn we gekomen met een mobiele barberbus. Zelf zijn we ook ondernemers, dus hebben we gezegd, soms zoeken we naar plekken om te vergaderen. En niet altijd heb je een hele grote ruimte nodig. En vandaar hebben we dus ook de helft van de bus zeg maar, gemaakt tot een business lounge. We hebben hem helemaal gestript, ervoor gezorgd dat we alle lekkages, de hele vloer, ook het plafond hebben we weggehaald, opnieuw gezet. Zodat de bus sowieso heel lang mee kan gaan. De bus staat niet op 1 plek en zal op verschillende plekken in heel Paramaribo staan. Zoals Wakapassi, de Maratraite Mall en ook de Hermitage Mall. Bijvoorbeeld nu zijn we gesloten, maar wanneer we weer volop draaien, dan hebben we dan een standaard schema waarbij onze klanten van de diverse buurten weten op welke dag we in hun omgeving zijn. En dan hoeven ze niet een hele afstand af te leggen om naar de barber te gaan. Het enige waarmee we een beperking hadden, dat was de lockdown tijden. Dus we moesten eigenlijk om 5 uur de bus al sluiten, zodat we allemaal om 6 uur keurig thuis konden zijn. Maar nu is het dus verboden om contactberoepen uit te voeren. We hopen natuurlijk dat het snel weer open gaat, want we krijgen zoveel berichten op onze social media pages, WhatsApp. Wanneer mogen we eindelijk bij de bus komen? Wanneer mogen we komen knippen? En we zeggen nog even geduld, want het komt allemaal wel goed. De barbershop van de Bob werkt via een boekingssysteem om ervoor te zorgen dat er niet te veel mensen tegelijkertijd in of bij de bus zijn. Via de Facebookpagina van de Bob kan je een afspraak maken. Geen drukte zoals bij een normale barbershop. Bij de Bob kan ieder terecht, jong, oud, man, vrouw, samen met hun kind, om te knippen, scheren, hun baard te doen. Eigenlijk gewoon wat een barbershop precies doet, dat kun je allemaal hier zo bij de Bob. Maar omdat het ook nog kan rijden, heeft het ook een derde functie. Mensen kunnen wel adverteren op de Bob. We zijn namelijk een rijdende barbershop. Dus we komen in diverse wijken en op die manier worden de mensen hun advertentie door verschillende mensen gezien. Het is ook een rijdende billboard. Zodra er weer een goede reden is om de COVID-19 maatregelen te versoepelen, zal de Bob weer open zijn en rijden. Nintendo neemt Luigi's Mansion ontwikkelaar Next Level Games over en de ambitieuze game Minecraft Earth van Microsoft wordt op 30 juni gesloten. Deze berichten vandaag in ons kort nieuwsblog. Videogamemaker Microsoft sluit zijn mobiele game Minecraft Earth in juni af vanwege de aanhoudende COVID-19-pandemie. Het ambitieuze spel was bedoeld om Pokémon Go te evenaren en de wereld te bedekken in virtuele blokken, zodat spelers elkaar konden ontmoeten en samen konden spelen. Minecraft Earth is ontworpen rond vrije beweging en samenspelen. 2 dingen die in de huidige situatie bijna onmogelijk zijn, zegt het Minecraft-team. Daardoor hebben zij het moeilijk besluit genomen om de ondersteuning voor Minecraft Earth in juni 2021 te beëindigen. De laatste beeld van de game wordt vandaag uitgebracht, waardoor de hoeveelheid tijd die nodig is om in de game te knutselen
en de kosten van bepaalde materialen worden verminderd. Het is ontworpen om spelers de komende maanden gemakkelijker en veiliger thuis te laten bouwen voordat de game op 30 juni wordt uitgeschakeld. Spelers kunnen na 30 juni niet langer Minecraft Earth downloaden of spelen en Microsoft verwijdert op 1 juli spelersgegevens. Gamemaker Microsoft onthulde Minecraft Earth voor het eerst in mei 2019. Het idee was om de ervaring van het spelen van Minecraft in de echte wereld na te bootsen door middel van augmented reality en om spelers in staat te stellen virtuele gebouwen uit verschillende materialen op te zetten. Voordat de game uitkwam, nodigde concurrent Apple Microsoft zelf op het podium uit op de Worldwide Developers Conference om de nieuwe titel te demonstreren. Spelers kunnen nu geen items meer kopen in Minecraft Earth en alle betaalde Rubisaldi worden omgezet in Minecoins die je kunt gebruiken om skins, kaarten en minigames te kopen in de Minecraft Marketplace. We zijn eeuwig dankbaar voor het geweldige talent in de Minecraft community, zegt het Minecraft team. Dit was geen gemakkelijke beslissing en we doen er alles aan om ervoor te zorgen dat je het meeste uit Minecraft Earth haalt voordat deze van de markt gaat. Videogamemaker Nintendo heeft plannen aangekondigd om de Canadese ontwikkelaar Next Level Games over te nemen. Next Level, die gevestigd is in Vancouver, is het best bekend voor het ontwikkelen van de tweede en derde Luigi's Mansion games. Vooral Luigi's Mansion 3 is een van de technisch geavanceerde games die beschikbaar zijn op de Switch met indrukwekkende animaties en physics. Next Level ontwikkelde onder andere ook Nintendo-projecten zoals de Super Mario Strikers titels op de GameCube en het opnieuw opstarten van Punch-Out! Details van de overname zijn niet bekendgemaakt, maar Nintendo verwacht dat het op 1 maart een uitgemaakte zaak zal zijn. Nintendo zal 100% van de aandelen van Next Level uitkopen. De afgelopen maanden zijn de prijzen in de winkels constant aan het stijgen. De regering heeft daarom beloofd dat er prijscontrole komt. Om dat te kunnen doen, moeten de controleurs eerst getraind worden. Voor de bestuursopzichters van district Saramacca is er een trainingssessie opgezet. Zij leren onder andere over prijsaanduiding, vervallen goederen en smokkelwaar. De training is goed ontvangen bij de bestuursopzichters. Ik heb de training gevolgd. Het is goed dat ik heb gevolgd. Dat zo kan ik het meenemen op het veld en zo weet ik beter wat ik allemaal kan doen en moet doen. Ik ben wel eerder op het veld geweest. Het was ook niet zo makkelijk. Het was ook niet zo moeilijk. De nieuwe tools hebben we dan gekregen waar we op moeten letten en waarop zaken. Vooral kijk, de zaak van smokkelwaar is duidelijk aangezien tot waar wij kunnen gaan, tot waar de politie ook kunnen overdagen. Dus voor mij was het heel leerrijk. Overal is er ook toegelicht wat de bevoegdheden zijn, wat het wettelijke kader is waarbinnen ze mogen optreden en waarop ze moeten letten als ze een winkel betreden om prijsopnames te doen of te constateren als er overtredingen zijn of dergelijke. Ook de tools gegeven hoe ze de rapportages moeten plegen en tot waar hun bevoegdheden zijn om op te treden. Waar ze niet kunnen optreden, dat ze direct contact opnemen met de politie die ter plaatse is, die algehele opsporingsbevoegdheden heeft. De districtscommissaris is blij met de samenwerking met de minister van Economische Zaken. Door de training kunnen de bestuursopzichters hun werk beter doen. Ons plan houdt namelijk in dat wij de prijzen willen gaan controleren, bewaken, tot in de kleinste bestuurseenheid van ons land, in deze tot op resortniveau. Vandaar dat we hebben gemeend om met de bestuurdienst en in samenwerking met EZ aan dit project te beginnen. Ook om een gezonde concurrentiestrijd tussen de winkeliers aan te wakkeren. En dat ze blijven binnen de wettelijk toegestane winstmarge. En ook dat ze gedwongen worden om slim hun inkopen te doen. De reacties vanuit de samenleving, de gemeenschap, zeer positief. Mensen zijn blij dat er uiteindelijk controle komt. Want ze kregen het gevoel alsof de prijzen niet worden gecontroleerd. Saramacca is het eerste district waar deze training met betrekking tot prijscontrole werd verzorgd. De bedoeling is om ook in andere districten trainingen te verzorgen. En de 10 minuutjes zijn om. Bedankt voor het kijken. Sribi Shwiti. Fijn weekend. Doei doei.